zien. De kikkertjes zijn aardig om te zien. Oh, kwak, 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 oh, kwak, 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 oh, kwak, oh, kwak, oh, kwak, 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 oh, kwak, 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 oh, kwak, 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 oh, kwak, oh, kwak, oh, kwak. Goed. Al die klaar, hè? Doe maar allemaal mee. En de krokodil en de orang-oetang en de vogels in de lucht en de slangen op de vlucht en de kat, muis, olifant, iedereen doet mee. Alleen het kleine visje, die zwemt nog in de zee. En de orang-oetang en de vogels in de lucht en de slangen op de vlucht en de kat, muis, olifant, iedereen doet mee. Alleen het kleine visje, die zwemt nog in de zee. En de